Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De tweede wedstrijd van 2024 zit op het programma en de eerste twee binnen uitstekend verroen. Dat kun je ook wel een beetje zien onder de selectie van Cambuur. Want daar werd woenwerd, ben spelers meestal fit. Henk de Jong kan over een haastvol sluine fitte selectie beschikken. Alleen Arnau Cassas die hier nou als laatste naar de griep. En ik denk vanuit dat dat de laatste is. Maar die gaat morgen bij onder 21 trainen. Maar de rest kan alleen mij. Dus het gaat echt goede kant op. Als het gaat om die selectie, dan ontbreekt er eigenlijk nog maar één persoon functie. Dat is een spits. Ze hielden ze wat te pakken. Ethan Wheatley. Hij komt van Manchester United. Maar uiteindelijk had hij toch zijn, ik doe het net. Dat vind ik wel jammer, maar wij zijn al lang weer terugschakelen. Maar een geweldig gesprek met die jongen. En ik met zijn familie en alles. En ik Manchester United had het goed in Usta. Alleen hij wil graag in Engeland de eerste loon, zeggen ze daar, huur. Ja. Dwaan. Dat snap ik wel, ik ben jonge jongens. Maar dat hier hartstikke mooi was. Alleen wij binnen weer stappen verder. En dan geven wij de linkervleugelverdediger van Cambuur. Dat is Thomas Pol, de blonde schicht op de linkerkant. En hij maakt het een hele plezierige indruk. Hij zit lekker in zijn vel, denken wij. Nou ja, ik denk dat we een goede ploeg hebben. Maar ik vind het inderdaad wel knap als je ziet hoe we natuurlijk het seizoen begonnen. We hadden echt niet een lekker begin. En ik denk als je ziet hoe erg je bent gestegen en hoe je dat hebt opgepakt, dat is zeker heel knap. En Thomas Pol is net alleen een verdediger, want als je hem speelt, jongen, dan denk je soms, waar heb ik maar te krijgen? Is het de linker verdediger of is het de linker onvaller? Dat is wel lekker, hè Thomas, een beetje onvallen. Ja, ik vind dat lekker. Dat zit ook in mijn spel en die meters maken, dat opkomen, dat voelt goed bij mij. Dus dat is fijn inderdaad. Maar dan komt ook de concurrentie voor Sienplak. Want ook daar is een nieuwe speler voor Onlutsen. Thomas Galvez, Fins International. Net samen een naam. Hoe beleeft hij eigenlijk die concurrentiestrijd met die nieuwe speler? Nee, het werkt alleen maar motiverend in de zin van nou, moet ik even gas geven om te laten zien dat ik op die positie kan staan. Dus in die zin is het gewoon goed, gezond. En ik denk ook gewoon normaal naar topsport. Dat is topsport, concurrentie. En in topsport moet je daarmee omgaan en daarvoor gaan inderdaad. En dan gaan we naar de zinstander, dat is Eindhoven. Eindhoven uit. Ja, je kunt het kiesleer erop loslitten. Eindhoven uit, altijd lastig. Nou ja, dat is eigenlijk echt wat zo. Zo leidt Henk de Jong even uit. Ja, gewoon winnen, dat deelt net voor u. Dat weet je wel. Wij moeten scherp als een mes wezen. Alles Jan, als we dat net doen, ja, dan verliezen we. En dat zo'n profetische woorden weer van trainer Henk de Jong. Rilke zit in de spits, hij krijgt toch concurrentie. Cambuur had troskekelen naar Jerry Hilterman. We kennen hem onder woorden van Jong FC Utrecht, van Willem II en van NAC Breda. Speelt nou bij Arminia Bielefeld, dat is de nieuwe club van Roberts Uldrikes. En dan komt Hilterman in de richting van Ljout om het spitsprobleem op te lossen. Nou ja, spitsprobleem, dat is eventjes de vraag, want Rilke docht het best wel goed. 0-0 is de tussenstand, hij heeft 4 minuten spelen en toen wie het al een beetje duidelijk dat Cambuur echt de baas weer op het veld. Ze domineerden aan alle kanten. Eindhoven kwam er maar net uit. Er werd heeg druk zet. Er werd goed opjagen. Hier trok Mercera bij Gelieks en de balbezit voor Cambuur. Zitten we in de 12e minuut. Let even op Rilke. Bam! Jawel, de Duitse spits liet zien dat die concurrentie maar komen kan van Hilterman. Je had hem er misschien direct net uit, want hij werd alle weken een stukje beter. En dit is echt een prachtig doelpunt. Zeg eens uit, heilt u uit? Nou, wat is het? Minstens 22 meter. In zak komt Cambuur. Na een superieur kwartier zullen we met deze op een 1-0 vastsprong. Oh, Thijs Jansen, wat doet dat hier? De juiste bal Samaron, Rotier en die leidt hem waarom. En dan is het Ashraf El Bouchataoui. Die zei, ik dank u vriendelijk en die tikt hem in de lege goal. Wat een blunder van de keeper van Thijs Jansen is dit, Cees. Dit past totaal net bij. Och, hij wipt hem nog op, hek. Ja, en dan is het waarom lezen. Ja, dan is het appeltje eiten natuurlijk. En zo is het in de 18e minuut. Samar 1-1. En Rekkert Cambuur Geerdewaai deze eerste helft al de kluts totaal kwijt. Het is een mentale dreun. Hier wordt Rotier beginnen op de linkerkant. Komt in een positie dat je denkt, nou, voorzetje. Nou, dat komt er dan ook. Voorzetje? Nee, hij gaat wel Jansen in. Binnenkant peel en dan wappert hij erin. Jongen. Evan Rotier maakt het hier een doelpunt. Werd hij zelf ook net op rekken hier. En Jansen, je kunt zeggen, die ik gaan we matten. Maar hij waait er bekwaam oer hinnen. Nog een keer in de herhaling hier.
Jansen omheen, krijgt net, binnenkant peel en daar zit hij erin. En zo staat Cambuurtje in een efterstand om te gluren. Daar werd het eerste kwartier werkelijk fenomenaal weer. Nou, gaat er bij de chinstander echt net alles goed, want dit uitverdedigen is matig. Er zit Mark Diemers tussen, die leidt hem naar Narti en Narti zei bam. En dan zit hij. En dan is het 12-12. En dan ga je toch, zo'n je de zaak weer onder controle. Zo natuurlijk bij dit te spelen. Je gaat het helemaal verkeerd, maar uit verdediging is het Diemers die het opvangt. Via Rulke komt die bal en dan komt hij bij Narti en die helpt uit. En dat doet hij prima vanuit de ronde van de 16 meter. Mooi de jochter. Dan liet hij de keeper van Eindhoven, Jorn Brondeel, kansloos. En zij is best wel een sensationele wedstrijd. Zij wie het absoluut net daar in Eindhoven, Justrion. Daar komt Eindhoven weer, want die begon wel degelijk mooi te voetballen. Evan Rotier, ja het is een oude rot, zullen we maar zeggen. En dat bedoel ik met alle respect. En daar komt er dan, dit gaat helemaal mis. Er komt er een onvallende actie van Terrence Douglas. Daar komt Nicky Soeren te laat in. Die stapt hem op een poort en ja, dan kan de skiertjochter Henskens eis niks ooit als een penalty aan. De protesten ben echt tamelijk behind. Maar sorry, maar dit is echt der een fout van Nicky Soeren. En dan gaat Douglas voor de knibbel. En dan gaat de penalty er net in. Want het is Daan Huisman die een prima reactie van Thijs Jansen op zijn paard vindt. En zo pakte de keeper dan toch echt in eerste instantie weer punt. Ja, daar ben je blij mooi, want dat doet wat mooi in meest natuurlijk. Zeker als keeper. Daar komt hij. Hij krijgt net genoeg heegte, die penalty. Maar het is een prima reactie van Thijs Jansen. En zo eindigen we het eerste bedrijf in 12-12. Er werden wat wissels toegevoegd. Thomas Paul erbij gelijk. Thomas Galvez mocht een held mooi spelen als linker vleugelverdediger. En zo binnen er nog een aantal wissels west. Maar daar gaat Galvez net lekker. Daar gaat de keeper weer net lekker. Ja, en dan gaat hij er dus vol in. En dan is het uiteindelijk Sven Blummel die de bal in de goal weer te verrotten. Hier gaat toch wel het een en ander mis. Want hier had Galvez zelfs volle better ingrijpen. En dan komt die keeper, die wil maar de voet pakken. Dat slag het dan krijgt net. Klutske. En dan is het Blummel die bal op een wat gelukkige manier mooi krijgt. Maar hij maakt het wel bekwaam aan. En Sarin Cambuur weer achter de feiten aan. Wat een wedstrijd. En ja, we moeten constateren in de tweede helft. Brengen de altijd gewoon 14 te min. Dit is Smant. 8 liters waarom speel hij. Oei, dat gaat weer net goed. Dat gaat weer net goed. Nee, er is weer Rotier. Niet een fout afstraft. Het begint bij de veronspielbal van Floris Smant in de tweede helft in het team komen. Maar het is echt een bal die de keeper gewoon voort Rossamat, zo'n je zei. Nou ja, die kist opdwijden, die keeper, dat is logisch vanzelf. Een keer, hij stuit het wel die bal. Dat mag we constateren, maar ja, de pantoffel eronder in weg is weg. En als juiste reactie wel van bijgelijks merceren, denkt oh jee, daar gaan we. En zo is het 4-2 en dan weet je. Deze wedstrijd zal Cambuur absoluut net meer winnen. Het is nog wat jagen op een aansluitingstreffer. Daar zie je het echt net al te volle uitzoeking in, wat ik constateren. En zo kunnen wij, maar dit schot een beetje symptomatisch van Rulke net niet. Krijgt net. En dat is eigenlijk wat het wie in de tweede helft bij Cambuur. Het is Eindhoven dat de zaken vrij makkelijk onder controle houdt. Omdat Cambuur gewoon net brengt wat het brengen moet. Sterker nog, het is Eindhoven dat weer onvallen kan via Denen. Die laat die bal heel vier van de linker naar de rechterkant. Kan daar opvangen worden. Komt die bal daar bij Janga uit. Janga laat hem voor Rotier. Jo! Ja, die hier direct in matter hem. Dat weet hij zelf weg. Dan hier hij zijn hattrick te pakken. Gewoon hier die de bal houden meint. En dan rost hij hem oer. De onvalsman van Eindhoven. Maar het is duidelijk de betere kans en binnen wel degelijk voor de thuisploeg. Hier nog weer een onval. Komt die bal weer bij Rotier. Rotier en die zit hem nog een keer voor. Ja, zei hier het lieke goed zoals 12 wezen. Maar gelukkig voor Cambuur bloed het dat besparen. Dit binnen de slotseconden van de wedstrijd. Het is clear, zo zei het skiertjochter Henskens. Cambuur die pakt hier helemaal niks bij Eindhoven. En dit is de Slemiel van de Jong. Maar hij krijgt stiepen van de supporters. Maar de winst gaat naar Eindhoven. De manier waarop de goals in krijgt, dat jouwt dus de nekslag. Hè? Want toen zegt het, want we winnen volle beter. Alleen Fiona hebben ze zelf in de wedstrijd geholpen. Ja, en dan, ja, eigenlijk was het met rustig tijd wachten staan. En dan hebben we nog geluk, dus we kiezen in de rust voor meer voetbal. En dat want zij zakt in, dus dat is beter op de boetekant en ik op het back voetbalkast. Alleen ja, dan komt het weer tijd weer achter. Ja, en de fjouwert waren natuurlijk de nekslag. Hè? Maar dan had ik mijn keeper. Als ik nog zo goed voetballen kon, de keeper kon, dan hier de keeper Feyenoord in. En wij zijn mee bezig om te leren voetballen. En daardoor hebben we nog 2 goals in gekregen. Maar ik neem hem niks kwalijk. Dit mannetje is fanatiek, zo'n teamplayer.
Dat vind ik dat we met z'n allen daar wel wat meer voor hem opkomen moeten hier. Is dat er te min voor hem opkomt is in deze wedstrijd dan? Nee, we komen voor hem op, maar ik bedoel, nee, iedereen komt voor hem op, ik mag het goed zeggen. Maar ik vond dus dat je wordt te bescheiden om het weer rug te zetten, wist? Snaps? Dan wisselen we en dan denk ik, nou, knal erin. Strijd en gooi die bal van achterin en daar weer met vis te midden. Ja, verschrikkelijk gevoel. Ik denk, ja, je maakt 2 fouten en dan, ja, dat gebeurt misschien een paar keer, maar ik denk dat ik nog nooit zo'n slechte wedstrijd heb gespeeld. Maar ja, daar bouw je gewoon van. Want we kunnen er ook niet omheen. Die eerste goal, ja, wat gebeurt er eigenlijk? Beschrijf het eens, wat gebeurt jou? Wat overkomt jou? Ja, ik kreeg die bal terug en ik twijfelde wat ik moest doen. En toen kwam er een beetje storing en een beetje gekke dingen. Dan ben je hem kwijt en dan hangt hij erin. En dan komt die tweede erachteraan. Ja, dat is ook een bijzonder doelpunt toch? Verwijt je je daar zelf nog wat in? Die waaide, ja, het waait hier niet, maar die waaide zo'n beetje over je heen. Ja, ik denk dat ik die normaal ook moet pakken. En dan is er nog één, hè? Ja. In de tweede helft. Er kwam maar geen eind aan, Thijs. Hè? Ja, het was verschrikkelijk vandaag. En, ja, dat hoop je nooit mee te maken, maar ja, ik moet hiermee door. Maar kijk, je pakt ook een penalty. Had je toen iets van, oké, nou hou ik ze op 2-2, nou ben ik er weer, nou heb ik het weer te pakken? Ja, wel een beetje, maar ja, het is wel lekker dat je de penalty pakt. En je ziet het team voor je vechten, voor je die goals proberen te maken. En ja, uiteindelijk was het hem niet vandaag. Iedereen komt voor hem op. Met name uw publiek, dat weer natuurlijk weer uniek. Uw publiek had die jongen gewoon weer, hij komt er krijgen aan. Je mag wel bijkomen, jongen. Maar die had zwaar dat rode weekend een geweldige wedstrijd keeper. Zelfs de supporters bleven vierkant achter je staan. Hè? Ja, dat is wel bijzonder. Dat vind ik wel bijzonder. En ja, dat vind ik heel mooi van hen. En ja, ik hoop ze verder dit seizoen nog een hoop keer te redden. En ja, dat hoop ik. Ja, wat mij er verder direct van zeggen. Wij hadden er alle begrip voor. Thijs Jansen. Volendam onder leiding, pakte weer 3 punten. 49-23. Cambuur zakt een plakje. Dordrecht komt er doorheen. 38-23. Onderom alle weekend weer Vitesse -8 uit 23 wedstrijden. En ontzag hier dit Cambuursjournaal. Na je weekend dan staat de thuiswedstrijd in Telstar op het programma en rint het Kooistadion weer vol. Wij zijn er echt bij. Even maak je weer een Cambuursjournaal en dat sturen we na je weekend steun uit. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken toch bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.